Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom binnen. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien Live. En met elke wijze tref ik iemand uit de muziekwereld. En dat het nou een artiest is, een organisator, dat maakt het net zo voluit. Om eens even wat verder te praten dan een liedsitem of een blokje van een paar minuten. Nee, Joert ga ik uitkezen. Een dame die het heel druk had. Voor de laatste keer in ieder geval maar haar festival dwaan is. Ik had namelijk hoe City Proms en Margot Huiting. Leuk dat is de best. Welkom. Ja, dankjewel. Muziek, liefhebber in hart en nieren, hè? Ja, absoluut. Ik ben zelf ook fluitiste van oorsprong. Dus ik heb op het conservatorium gestudeerd. En vroeger in Friesland al, toen we hier woonden, in het Fries Jeugdorkest gespeeld. Dus er zit veel muziek in mijn leven, zeg maar. Ja. Bist u met muziek opgegroeid? Kwam het bij de ouders bij? Of? Ja. Het was grappig, want laatst werd me dat ook al gevraagd door iemand. En het is in een artikel terechtgekomen. Ik woonde naast een hele muzikale familie. Of wij met ons gehele gezin woonden we naast een muzikale familie. En de buurkinderen speelden allemaal een instrument. En de oudste speelde piano en die speelde altijd de Turkse Mars van Mozart. En daar viel ik mee in slaap. En daar is het mee begonnen. En ik zong als meisje in een koor. Het Scheemder Meisjeskoor. Van Herman Hoogakker. Die echt van die stoere Groninger vrouwen echt een prachtig engelachtig koor kon maken. Het was een heel erg bekend koor in die tijd. Ik was maar heel klein. Dus ik heb me dat niet zo gerealiseerd, pas later. En er is zelfs nog ergens een opnametje van mij. Ergens in de archieven. Een kerstopname met mannenkoor Albatros. En met een andere sopraan. En ik zong dan het altstemmetje. Het waren maar een paar regeltjes. Maar het was wel mijn eerste solo. Woest dat zelf? Of was er... Nou, dwang is een groot woord. Maar of was er toch een beetje hinderdrukt door de familie? Nee, dit was eigenlijk... Ja, dat is best wel moeilijk te zeggen eigenlijk. Want de familie wil het natuurlijk heel graag. Hè. Die vonden dat ik muzikaal was. En... En de buren die vonden dat ook. Herman Hoogakker was ook een vriend van mijn ouders. Dus het was oom Herman voor mij. En in die tijd noemde je bekenden en vrienden altijd ooms en tantes. En die moesten op een gegeven moment een paar solootjes hebben. En toen gingen ze gewoon iedereen langs. Dus ieder lid van dat koor moest eventjes komen voorzingen bij de dirigent. Ja, en bij mij ging het blijkbaar goed. En of ik het zelf wilde, ik vond het wel heel stoer eigenlijk. Nou ja, maar de hast van die band die willen beslist ergens op een podium staan. Ja, en de band die kroep het liefst ergens voort achter het podium. Dat had ik nooit. Ik had nooit zo die drang om echt op dat podium te staan. Ik wilde gewoon heel graag muziek maken. En ik wilde heel graag doen, wat ik deed, wilde ik heel graag goed doen. Kijk, ik ben natuurlijk uiteindelijk gestopt ook met fluitspelen. En ben andere dingen gaan doen. Ik heb wel het conservatorium afgemaakt en gewoon heel goed eindexamen gedaan met alle andere medestudenten. Allemaal hoge cijfers. Maar ja, er waren er een heleboel van op de conservatoria. Niet alleen het conservatorium van Amsterdam had fluitstudenten, maar door heel Nederland waren natuurlijk conservatoria waar ze ook echt met tientallen vanaf kwamen. Ja, maar toen was je in Greens toch zitten? In Groningen een paar jaar, maar uiteindelijk ben ik naar Amsterdam gegaan. Waarom had je oorstap maken? Mijn vriendje zat in Amsterdam. De liefde. En ook, ik was ook wel heel erg onder de indruk van hoe het was in Amsterdam. Ik merkte dat daar de drang om echt goed te worden en helemaal voor je studie te gaan, was daar gewoon veel groter. En dat trok mij enorm aan. En ook dat we dan bijvoorbeeld soms 's nachts naar beroemde pianisten gingen zitten luisteren. Of we gingen kijken naar beroemde dirigenten op de televisie. En daar dronken we dan een wijntje bij en gingen we dan bediscussiëren. Ja, geweldig. Nou, dat had ik in Groningen allemaal niet.
toen was ik ook nog jonger natuurlijk. Hè? En het is natuurlijk leuker om het met je vrienden dan in Amsterdam te doen. Dus ja, op een gegeven moment aanmelding gedaan om auditie te doen in Amsterdam, Den Haag en Utrecht. En Amsterdam was het eerste, daar werd ik gelijk aangenomen. Dus ik heb heel pedanterig Utrecht en Den Haag afgezegd. Want dat was niet meer nodig. Wat een luxe. Amsterdam was mijn doel en dat was behaald. Dus. En toen heb ik ook nog direct, kwam ik iemand tegen, een studente die in het conservatoriumhuis woonde, waar mijn vriendje toen ook woonde. En die zei, nou, ik ga naar de overkant van de gang. En daar hebben ze ik krijg een grotere kamer. Wil jij mijn kamer? Nou, en toen zei ik, ja, oké. Dus ik had ook direct een kamer. Die werd beheerd door een stichting van paters die een heel groot huis hadden. Gedeeltelijk waar ze dan nog steeds wel de religieuze diensten deden. Maar het andere deel van het huis werd dan bewoond door ons. Studenten. Ja. En daar kon ik zomaar ineens tussen. Wat geweldig. En dat was echt wel een van de mooiste dagen van mijn leven, moet ik zeggen. Dat ik aangenomen werd in Amsterdam. Je straks verder over praten. Natuurlijk wordt muziek draaien. Ik maak je voort in een sprongje. Naar in de eerste jaar City Proms. Ik nog wie bij, dan ga ik even alle heren nog even terug. Net alle hier, maar de hoogtepunt. Want er is afval gebeurd inmiddels. Ja. Op Berkel de eerste keer voor het Armin van Buuren. Ja. Daar kan je wel een mee aankomen. Nou, dat was muziek van Armin van Buuren. Ja, precies. Ja, Martijn en O. Een voort uitpak dus. Ja, absoluut. En we hebben wel contact gehad trouwens hoor, met het management van Armin van Buuren. En die hebben het toen ook nog geretweet. Dus dat vonden we al heel cool. Ja, dat was geweldig. Dat was een echte binnenkomer. Het grappige is ook, het is heel lastig om daar overheen te gaan. Dus de eerste jaren hadden we ook best nog wel wat commentaar op. Ja, weet je, Armin van Buuren was zo leuk. Waarom ga je daar niet mee door? Dus dat is altijd lastig. Hè? Als je zo in de openbaarheid bent, dan zijn er natuurlijk altijd heel veel mensen die jou heel goed bedoelend advies geven. En tegelijkertijd was het concept van Armin van Buuren was ook niet zaligmakend wat mij betreft. Want er waren ook nog zoveel andere dingen. En en dat blijft een dingetje als artistiek leider van een festival. Hoe hou je je visie en je missie in stand zonder steeds in herhaling te vallen? Ja. Ja, want hier Dropheim nog wel wat die in mij. Ik nog een DJ, hè? Kay Wilder zeg ik nog. Ja. Ik denk, je gebeurt iets. Blijkbaar is er een soort idee bij dat N&O-concert inderdaad van Armin van Buuren. Of mijn muziek van hem dan deel zetten. Ja. Maar daar ben je bovenal staat. Mij dat idee van jongens, we moeten wel fris blijven en het moet wel vernijend blijven. Ja, nou weet je, ik vond op een gegeven moment dat wij te veel DJ met orkest of symfonieorkest speelt popmuziek. Dat vond ik niet interessant meer op een gegeven moment. Ik denk dat kunstje hebben we nu wel gedaan. En toen dacht ik, ja, misschien is het ook wel goed om weer eens terug te gaan naar de roots. En te kijken dat die muziek die door het NNO wordt gespeeld, dat we die weer wat voor het voetlicht brengen. Ja, en zo rommel je wat aan. Ik bedoel, ik wil niet zeggen dat ik heb er nooit voor gestudeerd natuurlijk om artistiek leider te worden van een festival. Je gaat het maar gewoon doen. En met vallen en opstaan leer je dat dan. En wat vooral heel belangrijk is dat we vooral de liefde voor de muziek aan mensen willen laten zien en voelen. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. En daardoor kwamen we ook wel eens op punten dat je denkt, nou, misschien zo even niet verder. En de volgende keer misschien wel. Ja, maar dat jet bij het creatieve leven was toch Zeist. Ja. Van uiteindelijk een festivaldirecteur. Ja. Wat een mooie titel is dat. Ja. Ik begin maar even doen, omdat ik de eerste plaat in draaien wil van een live opname. Dat wie net van City Prom zelf, maar wel van datzelfde project. Noord-Nederlands Orkest, Jeremy Armin van Buuren. De absolute blikvanger van je eerste editie. En dit weer een opname die zo'n Oosterpoort die in haar.
Opnames van het NNO, Noord-Nederlands Orkest dus. En dat alweer in de trant van de muziek van Armin van Buuren. Dus wel aardig, want in de eerste editie van City Proms wie het NNO onwijzig. Nou, dat had wel indruk maken. Meestal had er eigenlijk nog wel oer. En dit alweer onder onviering van de dame, de gast, Joert Margot Hoiting, die echt nog hoorskiën heeft van het festival. Maar in ieder geval het zien in je verlien. Oh ja, meer dan het zien in je verlien. We zitten met een corona hier ertussen. Uiteindelijk begonnen is met het festival. Ik wil toch nog een beetje weer om naar die muzikale leven. Dat vond ik toch wel hartstikke leuk. Vertel eens toch even het verhaal. Dat is op een gegeven moment oerstap is van Grijns naar Amsterdam. Hier is daar echt gewoon het klassieke studentenleven op dat moment. Ja, wat is maar wat je verstaat onder iets bij studentenvereniging, uitgaan. Nee, het is heel grappig. Conservatoriumstudenten gaan eigenlijk niet bij een studentenvereniging. Dat is gewoon niet aan de orde. Je bent eigenlijk alleen maar bezig met studeren en je gaat voor je instrument. Dus dat is heilig, daar ga je voor. En sommige mensen studeren 8 tot 10 uur per dag. Dat zijn met name de pianisten. Voor een fluitiste zou dat niet te doen zijn. Maar je studeert om beter te worden. Die drang om dat te doen is heel groot. En op het moment dat je dan ook nog bij een studentenvereniging zit en zo, daar hebben ze gewoon helemaal niks mee. En plus het feit dat instrumentalisten zijn heel erg individualistisch ingesteld. Die zijn niet zo van de groepsfeer. En dus in eerste instantie ben je daar om gewoon vooral goed te worden op je instrument. Dat is je motivatie, daar ga je voor. En met medestudenten ga je dan soms wel naar de kroeg. En dan heb je het over die uitvoering waar je samen naartoe bent geweest. Of inspiratie opdoen over verschillende artiesten en beroemdheden die dan bijvoorbeeld optreden in het concertgebouw. Wat een hele mooie ervaring voor mij ooit is geweest, is toen Horowitz, pianist. Die was op een gegeven moment ook in Amsterdam. En als student zijnde was dat natuurlijk niet te betalen. Dat kostte toen 200 gulden. Wow. En ik had een studiebeurs. Dat nog wel. In mijn tijd was er nog een studiebeurs. Maar ja, 200 gulden kon eigenlijk niet. Nee, te vol. Heb ik toch gedaan. En ik heb het overleefd, zoals je ziet. Ik moest en zou daarbij zijn. Ja. En dat was ook echt inderdaad een fantastische ervaring. Ik zat geloof ik op rij 3 zelfs. Ik zat vrij dichtbij. Ja, en dat was magisch. Ja. En dat zijn de dingen waar je dan waar je voor gaat. En het absolute gruthiet. Met z'n allen op een bank staan, zuipen, drinken. Dat is anders. Ja. Tegelijkertijd moet ik zeggen dat ik ook wel eens bij het... ik heb ook gespeeld bij het vuurorkest. Als fluitiste van het conservatorium mocht je daar eigenlijk normaal gesproken niet in meespelen. Maar omdat ze vaak stukken speelden die zo moeilijk waren. Bijvoorbeeld de wonderbaarlijke mandarijn van Bartók. Of dat soort stukken. Ongelooflijk moeilijk. Dus daar hadden ze dan professionele mensen voor nodig om dat dan te gaan uitvoeren. Moest je ook nog wel auditie doen. Dus uiteindelijk ben ik daar dan ook in terecht gekomen. Daar heb ik een aantal jaren in gespeeld. Nou ja, en dan kom je wel een beetje in het studentenleven terecht natuurlijk. Want zeker in de studieweekenden dat je met z'n allen naar een jeugdherberg gaat of iets dergelijks. En daar dan tot 6 uur 's ochtends gaat dansen. En dus ik heb het wel een beetje meegemaakt. Maar eigenlijk is het onder de studenten op het conservatorium not done. Dat is een beetje een andere wereld dus. Hele andere wereld, ja. Dus eerst ergens in Grijns in een tjerken neem ik om bij een koor te jongen als jong famke. Hoe bist u bij de fluit uitgekomen uiteindelijk? Ja. Ik denk... Ik speelde eerst blokfluit. Hè? In mijn tijd kreeg je nog blokfluit. En op een gegeven moment had ik die fluit gewoon een keer gezien. En ik denk, oh ja, dat wil ik. Dat wil ik. Nou, trouwens, dat is niet helemaal waar. Ik wilde eerst harp. Maar dat mocht niet van mijn ouders, want het was te duur en te groot en veel te lastig. Ja, die zeggen dat ding ook kan helemaal niet. Die moet je overal naartoe brengen en zo. Dus dat is helemaal niet handig. En toen had ik een ander instrument. En die fluit was ook wel wat. Dus toen ik mijn blokfluit had, die moet je natuurlijk zo bespelen. En die hield ik dan, toen ik wist dat ik blokfluit ging, hield ik hem zo vast. Terwijl ik nog een gewone blokfluit had. Om alvast een beetje het gevoel te krijgen. Had ik voor mezelf in mijn kamertje een lessenaar in elkaar geflanst. Van allemaal krukjes en tafeltjes. En daar had ik dan het boekje op gezet. En daar speelde ik dan van. Heel fanatiek dus eigenlijk voor een dag. Ja. Bijna verbeteren. Zo van, ik wilde dat heel graag. Mat. Ja, ik wilde dat heel graag. Uiteindelijk is het wel grappig. Heb ik zelf het gevoel gehad aan het eind van mijn conservatoriumtijd. Of, dat is niet helemaal waar. Eigenlijk nu pas. Het gevoel dat misschien die fluit niet echt een match was voor mij. Oké. Omdat de muziek, de fluitmuziek, mij eigenlijk ook niet echt warm deed worden. Zet het net gauw op.
in dat opzicht? Nee, eigenlijk nooit. Ja, nou ja, wel de Bach-sonates of Telemann. Dat is heel erg specifiek barok. Waarbij je in je eentje ook een soort van tweestemmigheid kunt suggereren. Dat vond ik wel heel erg leuk. En wat ik heel erg mooi vind zijn de symfonieën. Dus ik vind fluit bij uitstek een symfonisch instrument. Waarbij natuurlijk prachtige solo's zijn geschreven voor de fluit. Ja, en mijn leraar Koos Verheul, die zat in het residentieorkest. Dus die heeft mij al die orkestpartijen laten spelen. En in mijn tijd was het zelfs ook nog heel erg luxe. Want ik had ook nog een tweede hoofdvakdocent. Dat is eigenlijk helemaal niet gebruikelijk. Maar die had nog, daar ging ik dan zeg maar techniek mee studeren. En daar heb ik weer andere dingen van geleerd. En ja, het was een hele bijzondere tijd, mijn conservatoriumtijd. Maar ook grappig, dus een blokfluit en die op een gegeven moment. Maar, ja, die houd ik dan maar wat scheef. Ja. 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 Maar goed, de oorhoorder wint. Ja. De best terugzet. Ja. Het zoe en het moest dus. Het zo en het moest. En ik had ook, ik wilde het heel graag. Maar ja, dan moet je zo'n instrument hebben. Die instrumenten waren toen al duur. En toen hebben mijn opa en oma van mijn moeders kant, die hebben toen gespaard. Net zolang totdat ze genoeg geld bij elkaar hadden om voor mij die fluit te kopen. Ja, is niet fantastisch? Had ze hem nog? Ja, ik heb het nog. Ja. Maar dat is inderdaad nog steeds hetzelfde instrument. Maar het mondstuk, dat noemen wij de kop. Een mondstuk is anders. Dat is een mondstuk dat is van een beroemde fluitist geweest op een gegeven moment, James Galway. En die heb ik via iemand die ik dan weer kende in Amsterdam, heb ik die op de kop weten te tikken. Die heb ik nog steeds. Oké. Maar ja, ik speel daar eigenlijk nauwelijks meer op. En ik heb ook nog een piccolo, want dat was eigenlijk mijn specialiteit. Okay. De piccolo, waar Requiem van Verdi, mensen die luisteren en die wel eens een keer het Requiem van Verdi hebben gehoord, die weten dat daar een hele hoge piccolo in voorkomt. Dat deed ik dan altijd. Dat heb ik vaak gedaan, onder andere in het Concertgebouw. En dat was een heel bijzonder instrument. Waar ik ook nog geen afstand van kan doen eigenlijk. Terwijl het is een houten instrument. Het is echt een oude. Het is een antiek instrument. Wat nu eigenlijk in een doosje ligt. En een beetje ligt te verschimmelen bij wijze van spreken. Ja, dat kan eigenlijk niet. Die dingen moeten bespeeld worden. Dus zeker wat hout onbelangrijk, denk ik. Ja, ik zal daar toch een keer afscheid van moeten nemen. Maar ik vind het zo moeilijk. Ja. Dat dan weer wel. Drempeltje, wat dat onbelangrijk. Ja, kan ik me iets bij voorstellen. We gaan weer even muziek draaien. Want we gaan maar even langs de gasten die het ooit op het festival spelen had. We komen nog even over de dame te spreken. Maar hier heb ik van die opvallende artiest die het ooit bij die optreden had. Ik zeg maar even bij die festival. Ellen ten Damme. Ik zijn vaak vrouw. Het is een beetje een symbolisch. Zij is ik van alle markten bot thuis. Ik denk dat is echt typisch City Proms. Het is net alleen een klassiek. Maar het is breder. Hè, wat dat en het gaat om kwaliteit. Ja. En ik denk, en Ellen is iemand die ook heel goed weet te communiceren met het publiek. Ja. He, die verbinding die je zoekt met het publiek, zij weet ze te raken als geen ander. Ja, ik vind haar een gigantische vakvrouw. Ja, en een ideale City Proms artiest ja, dus. Zeker. Want ze heeft inderdaad een beetje, ze heeft op een gegeven moment het publiek een beetje de hoe heet het ook weer, de koningin van de nacht laten meezingen. Ja, vond ik subliem. Ja. We gaan wat van haar draaien. Een live opname van Ellen ten Damme. Allô, c'est moi. Je me demandais si après tout ça, on se voit à Amsterdam pour se parler, faire le bilan. Le temps est censé nous guérir, mais on n'oublie jamais vraiment. Allô, est-ce que tu m'entends? Je vis dans un rêve où tu devais m'accompagner à Paris. Tant de choses qui nous séparent et on n'est même pas à la même gare. Alors est-ce que tu me vois? Je t'ai appelé d'Amsterdam. Allô, est-ce que ça va?
C'est tellement typique de ma part de toujours parler de moi. J'ai peur qu'entre nous, il ne reste plus rien du tout. Alors est-ce que tu me vois? Je t'ai appelé d'Amsterdam pour te dire désolé d'avoir brisé ton cœur. Mais aujourd'hui, je sais que pour toi je n'étais qu'une erreur. Qu'une Alors est-ce que tu me vois? Je t'ai appelé tant de fois pour te dire désolé pour ce que j'ai pu faire. Mais quand je t'ai cherché, tu n'as fait que te taire. Alors est-ce que tu me vois? Je t'ai appelé d'Amsterdam pour te dire désolé d'avoir brisé ton cœur. Mais aujourd'hui, je sais que pour toi je n'étais qu'une erreur. Een van de opvallende artiesten die het ooit op het City Proms spelen het Ellenternam. Dit is een mooie live-opname die we er van het net helicoon en even draaien in deze aflevering van Noorderwind. Dat is Margot, de directeur en de artistiek leider. Voor het laatst trouwens, Joert de gast is in ieder geval. We hebben praten over de muziek. Straks nog even over het festival, maar toch even naar diezelfde. Want we koor, jong famke, dan eerst naar Amsterdam te studeren. Ja. Pittige opleiding, liep het mij. Ja. Echt heel heftig hè, Ja. voor mijn conservatorium. En dan op dat hoge niveau. Maar enorm veel concurrentie, liep het mij, Ja. of net? Ja, absoluut. Heel veel. Koest ik altijd chin, dat competitieve? Dan ben ik jong Ja, weet je, daar stond je eigenlijk niet zo bij stil. Je ging gewoon heel hard studeren. en de woest heel graag. En je wil heel graag. En dan ga je er gewoon voor. En je gaat gewoon studeren. En je hebt voorspeelavonden wel met medeleerlingen, met medestudenten. En dan kun je elkaar beluisteren. Dan was er wel wat concurrentie. Maar het viel eigenlijk wel mee. Eigenlijk was je er ook om elkaar te ondersteunen. Waar je vooral een concurrentie merkte was als je audities ging doen. Want je wist natuurlijk altijd wel een beetje wie tot de top behoorde. Tot de absolute top. En uiteindelijk, ik heb ook heel veel audities gedaan. En ik heb ook best wel wat audities gehaald. Maar nooit bij de nationale orkesten. Dat was echt nog een treedje hoger. Terwijl, ja, als je bedenkt dat wij in onze klas allemaal met een 9 al afstudeerden op uitvoerend musicusniveau. Hè, dat is gewoon een waanzinnig hoog niveau. Ja. Hoger kon je bijna niet. En dat bleek dus dat we zaten in een Europese wereld toen al. Dus de studenten uit, of de muzici uit Engeland of Frankrijk of België of nog verder weg, die werden dan gewoon soms aangenomen. Nu zit er ook bij het Concertgebouworkest zit een Engelse fluitiste. Ja, die waren dan nog net even een slagje beter. Of ja, we hadden dan net de voorkeur van zo'n commissie. Overigens is het zo dat als je auditie doet voor zo'n orkest, dat je niet te zien bent. Je staat achter een scherm. Echt blind auditions hebben ze dan bij de voice-over. Maar dat is in de klassieke wereld al heel lang Dat doen zo. ze bij ons al een hele tijd zo. Ja. En dat had vooral te maken met dat als jij heel erg met je studenten bezig bent. Want het zijn natuurlijk altijd dezelfde mensen die in die commissie zitten. Je herkent gewoon het geluid van je studenten. Ja. Dus, en ik vond het verschrikkelijk om achter een scherm auditie te doen. Want je hebt niet eens, weet je, er zit al bijna geen publiek. En dan komt er helemaal niets terug. Nee.
En dat is heel gek, want je bent opgeleid juist om te communiceren met dat publiek. Nou ja, en samenspelen. Hè? En samenspelen. En dan sta je er in je eentje een orkestpartij te spelen, terwijl helemaal niemand om je heen zit. Je kan het ook niet afstemmen op wat voor manier dan ook. Terwijl je dat juist gewend bent. Ja. En je kan niet communiceren. Je weet niet, misschien zitten ze wel met de voeten op tafel een patatje te eten. Je hebt geen idee. Nee. En dat vond ik helemaal niks. Dus daar was ik ook niet goed in. En uiteindelijk heb ik ook wel besloten dat dit het niet was. En dat ik gewoon mijn eigen dingen wilde gaan doen. Dus ben ik zelf ensembles gaan creëren. Okay. En zelf concerten gaan organiseren. En op een gegeven moment... Hoe oud wist toen ongeveer? Begin 20? Ja, nee, toen was ik wel een jaar of 24, 25. Ja. En toen kwam ik een dirigent tegen in Amsterdam, Rutger van Leiden. En dat was een goede vriend. Nou, daar in eerste instantie gewoon wat concertjes mee georganiseerd. Toen zei hij van, kan jij dan niet het Piccolo-concert van Vivaldi spelen? Ik zei, oké, speel ik het Piccolo-concert van Vivaldi. Een andere vriend die speelde het pianoconcert van Mozart. En dat was een gouden tijd natuurlijk. Hartstikke leuk. En vooral die Piccolo-concerten van Vivaldi, je krijgt eigenlijk nooit de kans om die te spelen. En zijn heel erg leuk. En gewoon voor een instrument is gewoon lekker om te spelen. Het ligt heel makkelijk, althans, dat vond ik. En dat is heel virtuoos. En dat is gewoon mooi om te doen. Dus dat heb ik toen gedaan. Nou ja, dan komt het een, dan komt het ander. En op een gegeven moment heb ik een ensemble opgericht, heet de Combustion Chamber. En daarmee hebben we toen ook in Reiziger, in muziek van Han Reiziger, hebben we 1 keer in de maand een stuk van een nieuwe componist uitgevoerd. En dat werd dan live uitgevoerd. En Han Reiziger vond het ook leuk dat dan aan het begin van het uur werd het stuk live uitgevoerd. En aan het eind van het uur werd het stuk ook live uitgevoerd. Oké. En ik was in die tijd dus zowel zakelijk leider als muzikus, als noem het allemaal maar op. Ja, was de koffie, dat was de deur op slot. Nou, dat nog net niet. Maar. En we zaten in die studio naast Artis. Nou, dat was ook, weet je wel, ik ging op een fietsje 's ochtends naar de studio dan. Dan moest je daar al een uur of 8 zijn. En dan moest je de schmink in. En dat was gewoon een gouden tijd. Ja. Wat fantastisch dat ze zo inroegels. Ja. En dat kon toen nog. Hè? Want het is natuurlijk duur om zo'n ensemble live te laten optreden. En het ook te laten repeteren. Maar wij waren dus iedere maand bezig met het voorbereiden van een nieuw stuk voor de volgende uitvoering. Ja. Kun je wat meer vertellen over Combustion Chamber? We beginnen eraan een wat van draaien. De stukken die ik vind op Spotify en zo wat hinnen. Klonk redelijk experimenteel, ik het idee. Ja. Progressief. Ja, het waren... Wie dat er opzet, hè? Want ik ben natuurlijk geen klassieke kenner. Maar... Nou ja, kijk, opzet. Wij hadden gewoon Nederlands... En ik heb ze niet uitgezocht hoor, die componisten. Maar want daar ging Rutger van Leiden natuurlijk over. Die de artistieke leiding deed over Combustion Chamber. Samen met de VPRO destijds. De bedoeling was om jonge, getalenteerde componisten de kans te geven om een nieuw stuk te schrijven. Ja, en dan moet je niet zeggen van het moet een beetje klinken of er moet een beetje melodie in zitten. Daar werden geen restricties aan gegeven. Creatieve vrijheid. Totale vrijheid. Ja. En, maar goed, dat is ook alweer een tijd geleden. Hè? Je hebt 90. Ja. Dus dat is echt al een tijd geleden. Dus in die zin is het denk ik ook al wel weer wat veranderd. Ik denk ook wel dat zeker in de nieuwe muziekwereld ook daar wel weer meer, hoe zal ik het zeggen, meer behoefte is aan melodieën. Om ook dat publiek weer mee te krijgen. Want het is wel heel erg een niche. Ja. En tegelijkertijd heb je het ook nodig in de klassieke muziekwereld dat er geëxperimenteerd wordt. Want zonder experiment geen vernieuwing. Nee, en dan staat het stil. Ja, en dan staat het stil en dan is er niks meer. En dan is het, voor je het weet, is het weg. Ja. Dus het is ook heel belangrijk dat dat blijft. Ja. Want ik ga een opname uit 1996. Burnout. Ja. Kun je het noemen toevallig? Of net? Want je had natuurlijk een hele protodien. Ja, van Toek Numan. Ja? Ja, ik denk als ik dat nu hoor, dan herken ik dat. Want dat heb ik gespeeld. Ja, kan niet zingen. Wij gaan er even luisteren en dan kom ik eraan op waarom. Want het is, wat ik begreep, een beetje uit in... ik heb wat interviewd met die lezen. Die periode, net alleen in Amsterdam, maar vooral Combustion Chamber. Dat is juist muzikaal echt maar een heel warm gevoel op waarom eigenlijk. Hè? Ja. Gewoon een belangrijke of een leuke periode? Of weer beide een beetje? Beide, belangrijk en leuk. En voor met hele goede muzici. Gewoon iedere week repeteren en een moeilijk stuk instuderen. En dan ook nog live op de televisie. Het is allemaal heel spannend. En dan heb je echt het gevoel, ja, we horen erbij. Weet je wel?
Burnout, een opname uit 1996 van Combustion Chamber. En een van de oprichters is Joert mijn gast, Margot Hoiting van Cityproms. Nog een keer Cityproms zit ik hem er even bij. En ik denk om waar alleen hoe te spreken. Hoe lustig naar zo'n opnames dit? Ja. Kist daarvan genieten of juist net? Jawel, Toch ja, wel, ja, tuurlijk. Ja. Nou ja, maar ik tref zoveel muzikanten die al weer heel verschillend altijd bij reageren op hun eigen opnames en hoe ze spelen. Ja, maar weet je, dit is natuurlijk een ensemble wat best wel moeilijke muziek speelt. Dus het is, dit gaat sowieso nooit perfect. Maar ik vind het gewoon vooral heel erg leuk om te horen. Ik ben wel heel erg trots dat we dat hebben geflikt met z'n allen. Want een wekelijkse opname dus, of maandelijks. Van, bij de VPRO, het betekent dat je maar aardig wat opnames meidje kon. Dus. Ja, klopt. Ja, want als dat in de studio dwaan was en betellen, dat is haast net te dwaan, liep het mij. Nee, maar goed, kijk, het zat in het programma Reiziger in Muziek. Hè? Dus die hadden natuurlijk dat allemaal al op orde. Wij hoefden dan alleen maar te zorgen dat het ensemble daar kwam te zitten met alle toeters en bellen van dien. Ja. Maar dat was nog steeds wel een heel gedoetje hoor. En we hadden natuurlijk ook dan zo'n floor manager die daar dan rondliep en die dan een teken gaf van en nu? En nu spelen. Ja, ik vond het fascinerend. Ik vond het echt heel leuk. En nee, ik kijk daar met heel veel plezier op terug. Wat hij daar verder met die, dit weer dan een studio-opname. Ben je bijvoorbeeld on tour geweest? Hij met moet in Amsterdam nog optreden? Ja, buiten Amsterdam ook wel. Maar het heel mooie herinnering heb ik nog aan mijn laatste optreden met Combustion Chamber. Dat was op het Holland Festival in 1999. Moet dat geweest zijn. Want toen was ik zwanger van mijn dochter.
En toen zat ik met een enorme toeter van 7 maanden. Zat ik daar nog te spelen. Ging nog net. Ja. Ja. En wat mooi dat dan fluitspelers, ik bedoel, dat skilled werden. Ja. Als dan een harp had, dan had je wel een praktisch probleem natuurlijk. Nou ja, harp zou misschien ook nog wel dat kunnen, zou denk wel ik. kunnen, ja. Ik denk meer dat je met een cello misschien wat ruimte moet creëren. Maar Waarom is de mens stoppen? Ik ben op een gegeven moment gevraagd, omdat je als muzikus is het vrij zeldzaam dat je ook zakelijk talent hebt, om het zo maar te zeggen. En ik was dus altijd bezig met zakelijk leiderschap, producties draaien en geld vinden voor de projecten die ik zelf graag wilde gaan doen. Wie dat uit noodzaak of gewoon omdat het leuk vond en vingst? Ik denk eigenlijk beide wel. Het Ja, zat wel dat een is beetje het. in mijn bloed. Ik vond het ook wel leuk om dingen te organiseren. Het is wel echt een regelneef. Hè? Ja, maar daar groei je ook wel in. Daar word je dan ook wel beter in. Want natuurlijk echt ook wel fouten gemaakt. En dat blijf je ook doen. Dat is ook niet erg. Maar kijk, mijn vader was handelsreiziger. Was handelsreiziger. Hij leeft nog wel. Maar hij zat dus echt... Hij was altijd heel erg bezig met mensen. En contact maken met mensen. Dat had ik heel erg meegekregen. En het zakelijke vond ik zelf gewoon heel erg leuk om uit te zoeken. En het is natuurlijk best wel een kick als je dan een subsidieaanvraag hebt gedaan. En hij wordt gehonoreerd. En van het een kwam het ander. En dan gaat er op een gegeven moment een soort van geruchtje rond. Nou, er zijn altijd zakelijk leiders nodig in de klassieke muzieksector. Nieuwe ensembles die iemand nodig hebben om de boel te runnen. En toen kwam op een gegeven moment het Nederlands Theaterorkest op mijn pad. En toen vroegen ze of ik daar zakelijk leider wilde worden. Ja, en op het moment dat je daar ja tegen zegt... Dan kun je het wel vieren met de muziek. Nou ja, dan weet je dat je in ieder geval niet meer fulltime je muziekvak kunt uitoefenen. Nee. En dat je gewoon ook in niveau naar beneden zal gaan. En dan zakt het een beetje weg. En dan doe je nog een beetje. En je probeert wanhopig om het nog wel een beetje samen te doen. Maar uiteindelijk heb ik gewoon die knoop doorgehakt. En gezegd van oké, dan doe ik dat alleen. En toen werd het is nogal een beslissing. Ja, dat is ook zo. Want ik kan me voorstellen dat als je in Amsterdam conservatorium zit. En top of the bill. Maar dat zult voor die status ook mooi best hebben. VPRO, reiziger in muziek. Dat is een begrip natuurlijk. Eerlijk wezen. Ja, was het ook. Ik heb me voorstellen dat er een soort toekomstidee bij hier is. Ja, maar ik heb mezelf nooit gezien als een beroemde fluitist die de wereld overreist met een orkest of zo. Nee, dus ik weet eigenlijk niet eens wat ik nou dacht dat ik ging doen. En dat is denk ik ook wel iets wat nieuwe studenten zich meer zouden moeten realiseren. Voordat je naar het conservatorium gaat, ook eens nadenken over wat je nou eigenlijk zou willen. Wat wil je met dat instrument? Dat geeft een hele andere richting aan jouw studietijd. Ja. En eigenlijk was het Nederlands Theaterorkest een soort van kantelpunt. Want daar ben ik niet fulltime mee bezig geweest. En op een gegeven moment werd ik dus geheadhunt om mededirecteur te worden van een groot impresariaat. Met hele grote namen als Menachem Pressler, Radu Lupu. Maar blijkbaar zie je dus ook al in een circuit dat er headhunt-kantoren die je al herkende. Dus. Nou, nee, dat was geen echte headhunter. Nee. Maar dat was gewoon een headhunt bij wijze van spreken. Okay, ja, gewoon iemand die zei van, je moet die hebben. Nou, dus daar ben ik voor een interview gegaan. Maar toch, dat hoe die praat. Ja. Nou, dat ben ik toen geworden. En dat was een impresariaat. En daar was ik eigenlijk helemaal niet blij. Ik vond helemaal niks. Dus zakelijk? Het was, weet je wilt dat je hart, je ziel wil ook wat. En ik was eigenlijk alleen maar bezig met financiën en contracten. En te volle management dus. Dat was te veel management. En toen ben ik daar weggegaan. Toen zei ik nooit meer het management in. En toen ben ik volgens mijn eigen managementbureau begonnen. Lekker consequent. Ja. Maar ja, weet je, er waren een aantal artiesten die zeiden van, we willen heel graag met jou mee. Waaronder andere The 16 van Harry Christophers. Nou, dat was een absolute wereldklasse topkoor. En nou ja, ik zei net al, ik heb natuurlijk vroeger in koren gezongen. Dit was voor mij echt gewoon het neusje van de zalm. En ik was er zo trots op dat ik daar dan de zaken voor mocht doen in Nederland. En ze zongen ook echt loepzuiver. En daar hou ik heel erg van, als het heel zuiver is. Ik hou ook heel erg van amateurs en zo. Maar ik vind het ook soms wel heel fijn als het echt eventjes absoluut perfect is. Gewoon een 10. Ja, gewoon een 10 plus. Ja. En daar heb ik echt, heb ik 10 jaar daar het management voor Nederland voor gedaan. En dat is natuurlijk een hele mooie tijd geweest. Altijd maar beide werelden rekken. Dus aan de ene kant het financiële, de contracten, gewoon business. Ja. Maar het maakt dus wel nog steeds die connectie met de muziek. Ja, die bevlogenheid, die heb ik wel nodig om ergens voor in te kunnen zetten. Dus dat is tankenmast van, maar er dan wel wat muziek bij hebben. Want dan wordt het die te keel dan, oors? Ja.
Ja, ik denk het wel. Ik kan niet alleen maar contracten en beleidsstukken schrijven of Want zo. is het een leuke wereld, de klassieke wereld, in dat opzicht? Ik in de popwereld heel goed. Was het in een goede circuit best hartstikke een leuke tijd met je aan. Dan zul ik eens lekker toeren en een bandje. En dan weet is dat niet. wel te waar. Maar Nou, dat is een lastige vraag. Want ik heb mij eigenlijk vanaf het begin af aan al een beetje afgezet tegen die klassieke elitaire kant van de klassieke muziekwereld. want dat had de klassieke wereld, tenminste qua imago, wel wat in zich. Ja. Dat is wel wat Ja. een elitaire Ja. hoekenhart net al een keer natuurlijk. Ja. Maar, en daar moest er wel zaken mee doen. Nou ja, goed. En er is niks mis mee dat je op een heel hoog niveau muziek maakt. En dat je daarvan houdt. En dat mag op alle niveaus in onze maatschappij natuurlijk. Dat is ook helemaal niet erg. Alleen, je moet niet doen alsof het ook niet door iedereen geliefd kan zijn. En ik vind gewoon dat je daar wat makkelijker in moet meegaan. Want als jij, dit is wel erfgoed natuurlijk ook. En als jij dit zo afschermt dat het voor andere mensen niet meer toegankelijk is. Ja, dan sla je de plank mis. Nou, dat station zijn we al lang gepasseerd hoor. Want er gebeurt nu gewoon ontzettend veel. Maar dat was een tijdje geleden toen ik in Harlingen kwam wonen. Dat is inmiddels alweer bijna 18 jaar geleden. Ja, time flies. Ja, hè? god, nou. En toen ik in Harlingen kwam wonen, toen was er een hoe heet het ook alweer, een project. Dat was met alle zalen in Nederland, van de VSCD, dus Vereniging Schouwburg Concertzaaldirecteuren. En er was een project, dat heette More. En More was dan eigenlijk, dat stond dan voor klassiek en meer eigenlijk. En wat was dan dat meer? En dat was bijvoorbeeld yoga met muziek, met klassieke muziek of augmented reality. En allemaal dat soort dingen. Daar ben ik toen heel erg mee bezig geweest. Maar op dat moment kregen we de hele schouwburgen en concertzalen niet mee in dat project. En we kregen ook geen financiering vanuit het ministerie. Dat was niet mijn project trouwens hoor. Ik was gevraagd om mee te helpen met de financiering. Maar wat wie het probleem? Te vooruitstrevend? Wat past het Nee. net te vallen in een... Nee, ik denk niet dat dat het was. Ik denk dat iedereen eigenlijk op zijn eigen eilandje zat. Zoals altijd. Ja. En dat het heel moeilijk was om daar één groot geheel van te maken. Waarschijnlijk was de nood nog niet hoog genoeg om toch gezamenlijk op te trekken. Ik denk dat het is. Wat weer vanuit de onleering om bij Cityproms te beginnen? Want best muzikant, als die studie die in, op een gegeven moment besluit de zakelijke kant op te gaan, dus managementfuncties, dat gaat hartstikke mooi. Ja, Verhuizen naar Haas. ja, En op een goede dag denk je, ja. er moet wat komen. In Ja. Ljouwert. Ik ga Wie vond het een festival, idee om Ljouwert te doen? Nee, dat ging geleidelijk. Ik was in Harlingen komen wonen. Daar heb ik op een gegeven moment een muziek aan zee concert opgezet. Samen met de Lions Club. En een huisarts. God, nou ben ik even zijn naam kwijt. Komen we nog op. Ja. Huisman, dokter Huisman was dat. En, en dat was gewoon heel erg leuk om dat op te zetten. Maar op een gegeven moment dacht ik toch, weet je, ik mis toch wel een beetje die klassieke muziek. Dat is toch wel waar ik mee ben opgegroeid. En wat kan ik daar nou mee? En toen kwam ik in aanraking met iemand van KPMG. En Jan Gaastra, die een beetje, als hij een beetje in de evenementenwereld zit, dan ken je Jan Gaastra. Ja, een belangrijke productieman hier in Friesland. Ja. Een heel protocol in Ljouwert. Ja. En toen kwam ik in contact met die mensen van KPMG. En toen zei iemand tegen mij van waarom zou het niet leuk zijn om eens wat groters te doen dan alleen de Blokhuis Poortconcerten. Die klassieke, dat waren klassieke muziekconcerten. Toen ben ik daarover gaan nadenken. Ondertussen werd ik ook gevraagd of ik wilde meehelpen met het Festival Klassiek in Den Haag. En toen denk ik, jeetje, ja, dat is leuk. Dat wil ik ook. Ja. Dus alles bij elkaar. Toen op een gegeven moment zijn er wat ideeën ontstaan. En samen met mijn man Philip daar een beetje over gaan nadenken. Nou, hoe zou je dat dan doen? En toen ben ik naar Isabelle Dix gegaan. Ik zei, ik wil gewoon een festival beginnen. Maar dat moet dan wel beginnen bij de roots. En bij de doelcultuur, zoals ik dat noem, van Friesland. Die willen we een podium bieden. En daar combineren we dan van alles en nog wat mee. En daar plannen we dingen omheen. Dus we gaan echt voor de doelcultuur, de educatie en de verdieping. Ja. En de doelcultuur kun je heel breed zien. Hè? Dat is niet alleen maar amateurs. Maar dat zijn dus ook gewoon absolute top professionals. En zo is het gekomen. Ja. Maar goed. En toen zei iedereen, dat gaat jou niet lukken. Nee. En toen was het nog fanatieker. Ja, toen werd ik nog fanatieker. En het is gelukt. We zijn er nog.
we aan hoe verder praten. Want wie maakt zich voor het sprongje naar de nieuwste editie. Johan de Meij, gastprogrammeur, maar staan ik even uitlezen hoe het zit, maar daar draai ik even een stuk van. Hij had hem vooral bemoeid met The Lord of the Rings. En daar draaien we nou een heel mooie opname van. Yes! London Symphony Orchestra, met werk van Johan de Meij, tenminste in Symphony No. 1. The Lord of the Rings. En om vooral maar even actueel te wezen, en daar kwam ze toen mee, Margot. Hij had een award won, een Buma Award, terecht. Ja, dat is al een tijdje geleden Ja, en heel terecht, ja.
Want Johan de Meij is natuurlijk een hele bekende naam in de harmonie van Vader Brass Band en in die sector, dus de Havabra sector. Maar in de, ja, hoe zou ik het zeggen, in de bovenwereld zou je bijna zeggen, niet zo. Nee. En dat is eigenlijk heel gek, want het is gewoon een ongelooflijk goede componist. Maar het is ook heel erg toegankelijk. En het is wel grappig dat je dan inderdaad, zoals daarnet, die Toek Numan, wat echt volkomen tegenovergestelde is van de muziek die Johan de Meij schrijft. Maar het is allebei, heeft het waarde en allebei is het belangrijk. En dat is niet beter of minder of zoiets, maar het is gewoon allebei even waardevol. En ik moet zeggen, ik geniet enorm van die muziek van Johan de Meij, hoor. Is er een groot verschil trouwens, klassieke wereld en de Havabra-wereld? Ben dat aparte wereld? Ja, dat denk ik wel. Ja, kijk, Want aan de andere kant stroomt wel heel veel talent uit die Havabra-wereld. Nou ja, dat natuurlijk. Er zijn heel veel talenten inderdaad die doorstromen naar het conservatorium. En ooit begonnen binnen in de korps. En natuurlijk uit die korps vandaan komen uit de verenigingen. Dus dat is natuurlijk heel erg waar. Maar ik denk wel dat er is ook een hele andere klassieke wereld. Dat zijn natuurlijk meer de instrumenten die dan niet in die Havabra-orkesten zitten. Dus de de harpen en de strijkers, de violen, altviolen, cello's, bassen. Nou ja, nog een heleboel meer dingen. Dat is een hele andere wereld. En dat is toch vaak misschien wel wat elitairder. Vaak misschien ook wel van hoger opgeleide mensen die dan vinden dat hun kinderen op muziekles zouden moeten. Dus nou chargeer ik natuurlijk, hè, want het is natuurlijk niet zo. Maar er is wel een beetje een verschil in die wereld. En je ziet ook dat de wereld op het conservatorium is ook wel een beetje, toch wel wat elitairder, zeg maar. Het gaat meer over wij snappen hoe het werkt in de klassieke muzieksector. En wij hebben er verstand van en jij niet. Weet je wel zo. Daar kan ik niet tegen. Nee, vind ik vreselijk. Heel kriebelig gewoon. Ja, daar kan ik helemaal niet tegen. Goed zo. Ja. En toch als je bij de wereld ook op City Proms bij elkaar bracht. Ik bedoel, ik ben er nooit een keer bij geweest. En het is prachtig om te zien hoe zo'n Havabra en dan klassiek zich toch op zo'n festival lid mengen, als het ware. Hè? Dus, het kan wel gewoon. Ja, het kan. Maar goed, daar worden de artiesten ook wel op uitgezocht. Ja. En er wordt ook van ze verlangd dat ze communiceren met het publiek. Dat betekent dat ze soms ook gewoon hun eigen aankondigingen moeten doen. Maar ik zal je zeggen, dat was helemaal niet zo normaal een tijdje geleden, hoor. En dat er gewoon ook artiesten waren die dan op een gegeven moment zeiden van ja, maar dat doe ik niet. Want ja, daar ben ik niet voor opgeleid. Ja, en dan is het wat mij betreft heel makkelijk. Ja. Dan dus niet. Dan dus niet. Nee. Je bent toch heel streng dan, hè? Ja, dan ben ik wel heel streng. Ja. Dat mag ik wijzen, denk ik. Het zien je hier City Proms. Ja. We kunnen net alles hier benemen en bepraten. Maar wanneer ik op de leer van de muziek gemengd met een zakelijk instinct en op de goede moment heel koppig wijzen, is dat een beetje het goede recept West? Ik denk wel dat je daar koppig voor moet zijn, inderdaad. Ja. Maar vooral ook bevlogen. Want als je alleen maar koppig bent, dan word je alleen maar bitter van. En dan loop je met je hoofd tegen de muur op een gegeven moment. Is dat de kunst? Krijgt op die oorlog wat terug te slingeren in dan? Ja, je moet af en toe net versoeren en net cynisch worden. Nee, ik denk dat is niet goed. En ik heb natuurlijk wel dieptepunten gehad. Wie niet? En wat ik dan deed, was dan gewoon even een tijdje gewoon, even mijn koest houden. Even tot 10 tellen. Of even een weekje gewoon even proberen zo low-key mogelijk te zijn. En dan maar even niet direct antwoorden op mails en telefoontjes. Maar gewoon even herijken en nadenken van ja, hoe zit het nou? Dan, op een of andere manier vond ik dan altijd mijn energie wel weer terug. Ja. Wij hadden dan met name het financiële deel, om dat al je roem te krijgen. Of wij gewoon de hele muziekwereld, die soms, dat weet ik zelf ook uit ervaring, heel complex wijzen kan. Want die wil dit wel en die dat net. En dan ben al die regels en ideeën. Kost het bij het ene makkelijker omgaan als met de oren of net? Nou, ik denk dat het allebei wel was. Maar kijk, het gaat er ook om. Kijk, het geld heeft natuurlijk ook direct te maken met wat jij wilt laten zien. Dus als mensen niet begrijpen wat jij wilt, dan komt daar de financiën ook niet voor. En dus dat was dan nog wel lastig om die boodschap over te krijgen. Van hoe neem je bijvoorbeeld ambtenaren mee in wat jij bedoelt met je festival? Of hoe neem je het publiek mee wat je bedoelt met het festival? Dat is een hele kunst op zich. En dat hebben we gewoon met vallen en opstaan gedaan. Ja. En met een heel team, hè?
niet alleen natuurlijk. Nee, dat is logisch, ja. Maar goed, het festival steert als een hoes. Ja. Wanneer begon bij jou toch de gedachte te leven van nou, misschien is het nooit wel mooi geweest? En had de corona daar nog invloed op gewoon? Of Nee, is dat het liep- sowieso al in de holen van nou... dat was al een tijdje. Ik had zo in 2018 al wel het idee van nou, het is ook wel klaar zo. En dat had er vooral mee te maken dat je gewoon iedere keer weer zo moest strijden om dat festival gefinancierd te krijgen. Ja, want het is vrij toegankelijk. Hè? Dus je hebt geen kaart verkeerd. Ja. Nou, ik bedoel, bij een rockfestival had een hele enorme drankopzet. Maar dat ga je hem ook net. Nee. Dus het is voor een groot deel wel afhankelijk van sponsors en subsidie. En subsidiënten, dat klopt. Maar ja, dat heeft. Kijk, er zitten twee kanten aan. Hè. Er zijn natuurlijk heel veel mensen die zeggen: ja, waarom doe je er niet kaartverkoop tegenaan? Dan krijg je gewoon minder publiek. En het idee achter het festival is juist om meer publiek met deze muziek in aanraking te brengen. Zo breed mogelijk, zo toegankelijk mogelijk. En ik vind dat is weggezakt in onze maatschappij. Mensen komen niet meer zomaar naar dit soort dingen. Zeker niet met de hele familie. En dat wil ik graag in gang brengen, in gang zetten. En dan zijn er misschien mensen die komen die er inderdaad wel voor een kaartje kunnen betalen. Ik had letterlijk dat gesprek gisteren met iemand. Die zei, ja, maar die mensen die hier zitten, die kunnen er toch wel voor betalen. Ik zei, ja mevrouw, maar daar gaat het niet om. Het gaat erom dat het voor iedereen toegankelijk is. Ik zei, maar u bent vrij om een donatie te doen op de website. Er staat gewoon een doneerknop. Ja. Hè, dus, maar dat is wel het grappige, daar denken mensen dan niet aan. Nee. Dus daar moet je ze dan ook bijna nog zeg maar op wijzen. Van nou ja, als u dan vindt dat er iets voor betaald moet worden, dan mag u ook gratis. Dan mag u ook vrijwillig iets bijdragen. En het grappige was ook dat ze me vroeg, maar krijgen de artiesten dan wel betaald? Ik zei, ja, maar natuurlijk krijgen die betaald. Ja, zeker. Ja, als we dat niet zouden doen, dan zou het helemaal... nee, dat zou natuurlijk niet goed zijn. Johan de Meij, de Nammervoel Krijklem, die... hij was een soort gastprogrammeur ongesteld. Wat bepaalt die dan eigenlijk? Ja, ik heb... Of wat list hem bepalen? Ja, toen ik een tijdje geleden begon met het schrijven van het 4-jarenplan. Want we hebben dus meerjarige financiering van het Fonds Cultuurparticipatie. En dan moet je gaan nadenken wat je in de komende jaren gaat doen. En wat ik net al zei, op een gegeven moment komt er dan ook een beetje de klad in. Je hebt dat kunstje zoveel keer gedaan. En ik dacht, er is ook inspiratie nodig. Het is ook fijn soms om iemand anders even op een andere manier naar jouw programmering te laten kijken. En toen heb ik gewoon nagedacht over welke mensen nou bij het festival zouden passen om daar iets mee te doen. En een van die mensen was Johan de Meij. Ook omdat natuurlijk het allemaal begonnen is met die HVA-sector. En Johan de Meij in die HVA-sector heel erg bekend is. Maar dat wil niet zeggen dat hij alleen maar de HVA-sector gaat programmeren. Of zijn eigen muziek. Ook niet. Juist niet, vind ik. Ik vind dat er ook andere muziek gespeeld moet worden. Dus ook Jacob de Veldhuis komt bijvoorbeeld naar voren met het Matangi Quartet. Heeft Johan ook geprogrammeerd. Dus... wat vooral belangrijk is dat er weer nieuw elan in komt in de programmering. En hij heeft, waren het er nou 5 of 6, maar in ieder geval een serie geprogrammeerd van concerten. Waar hij min of meer carte blanche kreeg. Helemaal carte blanche is niet gelukt. Want er waren wel wat hele grote dromen die we echt niet konden waarmaken. Ja. Het was echt zo'n fantastisch project met Eric Whittaker dat we heel graag wilden doen. Zo'n virtueel koor. Maar dat was gewoon te kostbaar en dat ging gewoon echt niet lukken. Het hoort een keer op, ja. Nou ja, kijk, het is ook wel grappig hoe men aankijkt tegen financiering van een festival. Want het is natuurlijk, we hebben natuurlijk wel meerjarige financiering gekregen, maar Festival is nog steeds een van de festivals met een lage begroting. En dat heeft ook alles mee te maken dat je toch ook in die amateursector je begeeft op de een of andere manier. En dan blijkbaar is het dan oké dat je daar dan wat minder geld voor krijgt of zo. Ja, ik weet het niet. Ja, en we willen wel groter. We willen wel hele grote artiesten. Maar het moet wel haalbaar zijn. En dan kan je beter per keer kijken. Oh, we willen deze beroemde artiest. Dan gaan we daar nog eens eventjes extra geld voor proberen te genereren. Ja, maar werk je in mij? Wat is de begroting? Iets meer dan 4 ton. Ja. Nou, dus voor zo'n meerdaags festival is dat net een prot. Nee. Dat is helemaal niet veel. Maar je podia verdwanen en aankleding. Dat is echt niet veel. Beveiliging. Nou, jij neemt al die marketingteam. En we hebben nu ook zakelijk leider erbij. En nee, dat is echt niet veel. Nee. Even naar dit hier. Ja. Fantastische programmering. Nou goed, met horten en stoten. En ingewikkeld natuurlijk vanwege het hele corona gebeuren. Je zet er nood terug. Ja.
En dat in oktober. Ja. Is dit gewoon ik bidden en smeken mooi waar of droeg waar of net? Want... Ja, we bidden. Ja, toch? Ja. Nou ja, weet je, City Proms heeft altijd al een gekke relatie met dat weer gehad. Zoals je weet. We beginnen in juni vaak. Hè? Maar dat blijft ook. Hè? Dat gaan we weer doen. Ja. Oktober was gewoon puur noodzaak vanwege COVID. Dit is gewoon noodzaak. Ja, en ook september zat al vol. Ja, en dan ben ik ook klaar. Dan is het klaar. En toevallig... Maar je moet de kosten van alles festival matter komen dus. Ja. En we zaten dit jaar ook vast, of zaten vast, is een groot woord, maar we hadden de samenwerking met Roze Zaterdag. Waarbij we dus, doordat we hetzelfde podium gebruiken, op de een of andere manier kosten konden delen. Nou ja, dat is natuurlijk allemaal wel een beetje anders uitgepakt. Maar goed, we zitten er nog steeds wel aan vast. En met alle liefde. Dus dat heb ik ook samen met Eva van Netten geprogrammeerd. En nou ja, dat is gewoon echt een fantastisch programma ook met Kid Creole en de Coconuts. Ja, maar dat is weer iets heel anders. Ja, dat gaat niet over City Proms. Nee, dat is ja, want nou ja, pik even een paar dingen eruit die best wel heel blieb. Maar best dat in ieder geval in die laatste editie, dat het stiert Johan de Meijsel inval. Ik kan me voorstellen dat daar heel blieb met best. Ja. Matangi Quartet, de naam valt al even. Ook een opvallende naam. Matangi Quartet is natuurlijk een van de vaste gasten. Hè, Ja, van ja. Het, Ja, daar hebben we een hele goede bonik mee. van het festival. Ja, En kwalitatief natuurlijk fantastisch wat zij doen. Hè? Ja, absoluut. En ja, die spelen al jaren. En die hebben natuurlijk ook bijvoorbeeld een hele Beethoven marathon gedaan op een gegeven moment in Fire Café. En dat was allemaal echt geweldig. Wat moet ik eruit kiezen? Niks voor diezelf. Het wordt vies zelf. Waar is het absoluut heen om te sharen? Nou, Anders natuurlijk. Op woensdagavond, de dag dat ik op reis ga. Anders is een muziektheaterproject van... wat nu inmiddels valt onder Embrace Nederland. Dat is dus mijn andere kindje. En Desmet ook eerst? Daar ga ik mee door. En dat is ontstaan vanuit het festival. Maar Anders is een muziektheaterprogramma of project voor mensen met en zonder beperkingen. En ja, dat is groot. Er doen zo'n 40 mensen aan mee. En met een dansgroep. En met mensen met ernstig meervoudige beperkingen. Met het onbeperkt ensemble uit Heerenveen. Nou, en daar is gewoon een mooie theaterproductie van gemaakt. En dat wordt ook gecreëerd door de mensen zelf. En dat is heel mooi. Dus er is ook een tijdje aan gewerkt. We moesten natuurlijk stoppen vanwege COVID. Nou ja, en toen... en dat was heel vervelend. Want ja, die mensen die kijken daar naar uit. 1 keer per week repeteren. En dat kan dan ineens niet meer. Dus dan moesten we stopzetten. Nou, we konden het nu ongeveer 1,5 maand geleden weer opzetten. Maar dat is dus nog best wel spannend. Ze hebben eigenlijk maar heel korte tijd gehad om het weer in te studeren. En daar kijk ik enorm naar uit. En dat hebben ze dus zelf gemaakt. En dan gaan ze dat in elkaar zetten. Hè, onder leiding van Tamara Schoppert, de regisseur. En dan, dan wordt daar een voorstelling van gemaakt. Dat is in de Mannen van Staal. Het is prachtig. En een mooi detail is ook nog. Want we hebben natuurlijk, ik weet niet of je het meegekregen, maar we doen ook iets met Arriva. En het mooie is dat die Mannen van Staal hebben hele grote ramen. Waarvoor het zich allemaal afspeelt, zeg maar. En achter die ramen zie je dan de trein op een gegeven moment af en toe voorbij rijden. Dat vind ik wel een hele mooie. De dag dat ik op reis ga. Heel mooi kan je het hebben. Hoe symbolisch, ja. Ja, en dat wordt een hele mooie voorstelling. Ik denk ook dat dat wel ontroerend wordt. En we hebben natuurlijk al prachtige gehad. Maar het is te veel. Ja. Ik kan het ook niet. Ik vind het een beetje sneu om dat dan 1 eruit te halen. Maar dat is wel een hele belangrijke. En weet je, de dagen, dus het weekend... die dagkaarten, dat is ook heel belangrijk. Hè? Ook al die amateurorkesten die komen. Het orkest uit Groningen. Het zijn allemaal verwoede amateurs... die met al hun ziel en zaligheid daar op het podium zitten. Pure passie. Ja. Absoluut. Ja. Gewoon net stenen, maar erhinnen. Zei ooit een schouwburgdirecteur uit Drachten. Dus ik zal het nooit bij vieren. Wat ligt achter? Even eigenwijs... Nou, ze is jong op een bank. Ik denk, ik denk dat het een festival is om gewoon hartstikke trots op te zijn. En een enorm begrip. Ja. En het staat. Het staat als een huis nu. Het voelt goed om het los te laten. Dit is gewoon het goede moment, hè? Het is echt het moment voor mij, vind ik. Het is klaar. Het festival, het kindje is volwassen, zeg maar. En er komen nieuwe ouders en die gaan het gewoon voortbrengen. En mijn functie wordt in 2 gesplitst. Dus Tjeerd van Bekken doet nu... de zakelijke deel? Ja, die doet nu de zakelijke leiding. Maar die wordt dan ook directeur. En dus dan gaat hij mij helemaal vervangen. En dan komt er een artistiek leider bij. En die weten we op dit moment nog niet. Nog niet, nee. Ontnijtingen.
Dat maken we na het festival bekend. Ah, mooi, prima. Daar ging ik net over. En doe je terug, mijn Embrace. Nou, even kwart, lees nog even uit waar je hem daarmee door. Dat had mij oudere mensen te krijgen. En natuurlijk de hele belangrijke link met muziek. Ja, niet alleen oudere mensen. Het is al gegroeid in die zin. Als ik het kort zeg, dan is Embrace Nederland een organisatie dat zich inzet voor muziekprogramma's in de zorg en in het sociaal domein. En we presenteren ons inmiddels als een expertisecentrum op het gebied van muziek en mens. Dus vooral praktisch. Okay. Dus we geven veel trainingen aan mensen in de zorg om juist met muziek de kwetsbare mensen in beweging te krijgen of ze een beetje te helpen met het zich beter voelen. En dat is gegroeid van mensen van muziek en dementie naar mensen met een beperking, de palliatieve zorg. Want muziek, en dat is wel heel goed nice. wordt hield dit meer erkend als gewoon middel. Ja. Ze gebruiken het tegenwoordig zelfs bij operaties, begreep ik. Ja, dat is dat wel heel praktisch. Ja. Maar ik bij de mensen, daar is mij begonnen. Ja. Zet een plaat uit een bepaalde tijd op en de just dat meesten daar enorm op reageren. Ja. En dat is dus uitbreid naar nog volle meer groepen dus. Ja. Maar de erkenning, er wordt steeds meer. Hè? Die is er wel steeds meer. En toen zijn we op een gegeven moment ook gevraagd om mee te denken in een denktank met Patina en Noorderbreedte. En dat is hartstikke leuk. Daar is een module uitgekomen voor het mbo-onderwijs. Die Philip heeft ontwikkeld. Philip Curtis samen met Rock Friese Poort. En dat was een groot succes. En dat is dus een module waarbij nieuwe mensen in de zorg, kinderen eigenlijk nog, jonge studenten, een muziekmodule krijgen. Waarbij ze dus leren wat ze met muziek kunnen doen in de zorg. Ja. Wat voor functie krijgt? Is dat managementachtig? Of is hij dan ook wel creatief met dingen bemoeien? Ik ben daar ook gewoon weer directeur. Maar, CEO? Nou, nee, dat ben je niet bij zo'n organisatie. Nee, dat vind ik altijd blij geweest klinken. Ja. Nee, CEO, dat ben je bij een beursgenoteerde organisatie. Dat zijn wij niet. Nog niet. Nee, nog net. Nee. En, maar ik heb wel ook, want Philip en ik praten daar natuurlijk veel over. En ik heb gezegd, ik kan niet alleen maar de zakelijke kant doen. Ik wil ook dingen ontwikkelen. Dus ik ga mij vooral heel erg bezighouden met de sociale projecten, zoals we dat noemen. Dus we hebben een project voor dak- en thuislozen. En dat ga ik niet allemaal zelf doen. Hè. Daar hebben we wel een projectleider voor. Maar ik bemoei me er wel mee in eerste instantie. Want, en daar ben je directeur voor, toch? Ja, want wat het om gaat namelijk is dat we het niet allemaal zelf komen doen. Maar dat wij de mensen de tools in handen geven om het zelf door te trekken. Dus dan moet je wel een goed plan van aanpak hebben om dat binnen een organisatie door te gaan trekken. En een goede opleiding, gedegen dus. Ja. Even, want dit is geen roddelprogramma, maar de naam Philip valt er een paar keer, dat is die man. Hoe is dat trouwens om getrouwd te worden met een muzikant? Gaat het wel eens ergens zo als muziek bij hem of net? Jawel hoor. Ja. Ja, over de toestand in de wereld. Hè. Philip, ja, toch wel. Hij is Engels van oorsprong, dus het gaat veel over Brexit. Toch nog steeds? Verschrikkelijk. Mijn hemel, win je met wat Ingers, hoop ik? Wat zeg je? Win je met wat Ingers door de Brexit? Ja, zeker. Ja, maar dat ben een complete gezinnen. Nee, wij waren daar heel erg op tegen. Volgens mij ben er in Engeland redelijk wat huwelijken op gestrand. Dus dat mag we net in Haas halen. Nee. Wij waren heel erg op tegen. Kijk, en zijn dochter woont nog in Engeland. Oké. En er zijn ook kleinkinderen. Ja. Dus ja, dat is allemaal heel erg lastig op dit moment. En het is wel zo dat we af en toe in bed ook nog wel praten over het werk. Maar ik probeer dat af en toe af te kappen. Maar het is best wel moeilijk hoor. Je kunt altijd nog een mooie sonate opzetten. Ja. Nee, ik moest het even benieuwen. Want de naam valt alleen. Hij is natuurlijk muzikant en vindt volgens mij ook wel heel erg leuk om dingen te organiseren. Heb ik het idee. Ja, hij is vooral de creatieve denker, de innovator, de ontwikkelaar en crazy ideas. En zoals we tot nu toe altijd gewerkt hebben, was het vaak zo dat ik dan die ideeën min of meer mogelijk maakte door de financiën bij te zoeken. Ook niet onbelangrijk. En wij zijn gewoon een heel goed team. Ja. Het is soms ook heel lastig uit te leggen wie nou precies wat doet. Soms hoe je dat altijd maar gebeurt, toch? Ja, daarom. Ja. Want om dit verhaal even het cirkeltje een beetje rond te krijgen. We begonnen met het verhaal Grains, Tjerke, Koor. Uiteindelijk Amsterdam. En dan kom je te horen in Haas. Is dit het plak wat je meer thuis vieren? Ja, zeker. Want je bent beide natuurlijk nogal ambitieus. Ja. En de lotte heel heeg, beide, denk ik. Ja. Zat ik in kind tenminste. Ja. Je kan ik zeggen, we gaan toch naar de Ronenstad, naar Amsterdam? Of... Nou ja, daar heb ik 20 jaar gewoond. Ja, en daar zijn maar je moet net waarom? Nee, daar zijn we bewust weggegaan. En in eerste instantie had dat te maken dat ik heel vaak ziek was en last had van de luchtverontreiniging. Oké. En onze dochter ook. En toen
Ja, we letten daar toen al op. Dat die luchtverontreiniging, dat het eigenlijk in de Randstad zo erg was. Dachten we moeten hier weg. Ja. Onze dochter zat in Amsterdam-West op school. Net onder de A1. Wow. Ja, vlakbij dus waar later bleek dat die kinderen gewoon echt last hebben van die verontreiniging. Dus dat was een van de redenen. En een andere hele goede reden was natuurlijk dat er echt geen huizen waren. Toen al niet. Voor mensen met ons budget. Nee. En ik ben in Harlingen opgegroeid. Hè. Ik heb daar middelbare school gedaan, dus het was niet helemaal nieuw. Nee, Mijn ouders... een redelijk deel van die roots liggen daar. Hè? Ja. Mijn ouders zijn er op een gegeven moment naartoe gegaan dat mijn vader werk kreeg in de Randstad. En die reisde toen over de dijk heen en weer. Want ook toen al was het voor hun niet mogelijk om een huis te kopen in de Randstad. Ik net in Noord-Holland. Nee. En in eerste instantie, want Philip zei op een gegeven moment, zullen we dan naar Harlingen verhuizen? Toen zei ik nee. Nee joh. Nee joh, weer gek. Dat ben ik geweest. Mooi geweest. Ja, dus... maar uiteindelijk toen toch na een aantal huizen te hebben bekeken. En wij liepen binnen op dat huis, in dat huis op de Lanen. En we begonnen allebei te grijnzen van oor tot oor. En we dachten, dit is hem. Dus, en zo is het gekomen. Ja, dan zit je. Hartje Friesland, toch ik, hè? Ja, zeker. En het is natuurlijk heel anders. Viel je hem tussen in dat opzicht een noordelijke, het Frieske mentaliteit? Dus is het alleen maar de doelcultuur? Ja, kijk, ik heb mij die doelcultuur eerlijk gezegd nooit zo gerealiseerd tot ik weer in Friesland kwam wonen. Ik had natuurlijk wel in het Fries Jeugdorkest gespeeld vroeger. Maar ik had die Havre-Bra-sector, daar kwam ik eigenlijk niet mee in aanraking. En dat ben ik me pas later gaan realiseren. Dus dat vond ik echt fantastisch. Vond ik echt geweldig. Ja, gewoon de mouwen omheen en gewoon doen. Organiseren. Ja. Komt u maar. Ja. En goed, toen... En Harlingen is natuurlijk ook een stad. We wonen in de binnenstad, dus met heel veel import. Heel veel mensen, juist uit de Randstad, die heen en weer reizen. Het is een heel gemêleerd publiek wat daar woont in die binnenstad. Ook eigenlijk een dorpje. Ja. Hartstikke gezellig. De oude Zeun, toch? Ja, oude Zeun. En ik zal nooit een oude Zeun worden, maar ik voel me wel thuis in Harlingen, hoor. Het grappige is dat ik Hazen ken. Wij zitten, maar ik kom uit de Woorden. Hazes, de Hazes wel eigenlijk altijd bij Engeland jaren. Nou, dan komen we bij Philip uit. Dat kennen we dat hij hem om die reden de heel thuis vierde maakt. Dus, nee, wij hebben natuurlijk het lanenkaatsen. Hè? Weet je wel, het kaatsen voor de deur. En Philip heeft wel eens in de krant gestaan, geloof ik, als die Engelsman van de Lanen. Dat hij op een gegeven moment meedeed met lanenkaatsen. Hè? Dat eventjes... met de buurtbewoners dat konden doen. Ja. Je bent happy in Hazen. Ja. En wat de toekomst brengt, we zullen het in ieder geval volgen. Doe Blues mij Embrace. Nog heel actief. En ik hoop die hoedanigheid ik zeker wens te treffen. En toch nog even het komend weekend. Joustin Nodel, is dan lekker een beetje chillen en omrennen? Of best gewoon nog steeds de drukke directeur die zich goed om bemoeit? Kun je het loslaten? Nee, ik kan het best loslaten. Ja? Want ik heb ook gemerkt dat heel goed gaat. En het team is gewoon hartstikke goed bezig. Maar wat wel zo is, ik loop nog wel zoveel mogelijk dingen af. Heb ik altijd gedaan. En soms moet ik even een woordje zeggen van tevoren. En ik wil gewoon weten wat het publiek vindt. En hoe het aanvoelt om daar te zijn. En, tot nu toe hebben we een heel weekend gehad. Dus het was echt toch wel heel erg bijzonder, hoor, wat er tot nu toe is gebeurd. Stiekem is het gewoon Dien Festival nog straks. Ja, natuurlijk. Ik blijf ook langskomen. En bovendien, ik moet mijn opvolger ook inwerken. Dus ik ben nog niet helemaal weg. Bedankt voor die komst. En we draaien nog in een mooi klassiek stuk. En dat is de Sono Andati, zit ik het zo goed? All-time favorite, dit? Ja, dat is mijn lijfstuk. Of althans, het is het stuk waar Philip en ik elkaar hebben ontmoet. En zo is het allemaal begonnen. En ik vind het wel mooi om daarmee af te sluiten ook. Dank u wel.